De stedenfractie van de ChristenUnie wil dat eerst duidelijk wordt waar de nieuwe topsportlocatie voor het reetrieden komt. De Nijk in de provincie een besluit nemen over de nijbouw van Tialf. De provincie wil de plan met Tialf troszetten, ook als de KNSB en NOC-NSF voor Almere of Zoetermeer kiezen. In het provinciehuis wordt van een beetje praat over een nij Tialf. De politie docht onjeftet in een hoen-eigenaar uit Appelskeer. 12 van zijn boelterriers voelen juster een politiehoen aan, die daar toch verwoenen rekken. De politievrouw, die het tjensthoen aan het uitlitten wie, had één boelterrier deesketten. Omdat ze dat dier met haar tjenstwapen, wordt er een geweldsrapport opmaken voor de officier van justitie. Een groep van 100 studenten van de Universiteit van Amsterdam docht deze week in Burgum en omkrieten onderzoek naar wat bewoners vinden van het asielziekencentrum in haar dorp. De studenten zullen meestal interviewen om te zien wat het effect van het AZC is op een Lietse lokale mierskip. Leenwerkers binnen druk op het laan om het ongetiertje. Leenbedrouwen hebben de hele maand geen werk hoorn en meidje nou lange dagen. Om alle klanten te betjenen hebben we gewoon bedrouwen extra mensen aan het werk. De boeren kennen, toch de lette maand een snee minder gas van het laan helje. June vannacht helder waar met haast geen wien en temperaturen van 8 of 9 graden. Morgen op een soort zinnen. In de kustgebieden wordt het zo'n 19 graden, onland 23 of 24 graden. Dat bij een noordeeste wind die matig en vrij krachtig is.